Instantly turn on when you walk through the door. Won't take long before our clothes hit the floor. Ik ben eigenlijk in 2009 voor het eerst naar Nashville gegaan om mijn eerste album op te nemen. Bij Treasure Hour Recorders. Dat was toen met de producer en manager van de Beach Boys. Hoe was je daar terechtgekomen? Ik was op een gegeven moment was er een website MySpace en daar was ik de nummer 1 singer-songwriter. Nowhere else on earth that I'd rather be. Skiing on skiing with your arms around me. En op een gegeven moment in december kreeg ik opeens een mailtje van... joh, je staat nummer 7 op de Airplay-lijst. Ik zei, oké. Dus dan ging het een beetje leven. En toen gingen we kijken van, nou, hoe ver kunnen we dit schoppen? En uiteindelijk hebben we dus nummer 1 gehaald in, ik geloof dat het in maart was of zo, van die Airplay-lijst. Nou, dat zijn dan leuke dingetjes om mee te maken. You love me, babe, like nobody can.